Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het doek is definitief voor Insulair gevallen. Dat was de belangrijkste boodschap van de rechter vanochtend. Het was maar een korte uiteenzetting over de geschiedenis van Insulair, maar vooral over de toekomst die er dus niet meer is. Het faillissement van Insulair is onontkoombaar geworden. De rechter stelde dat er geen reden zijn om het faillissement niet uit te spreken. En daarmee is het 12 jaar nadat Insulair is beginnen te vliegen op Curaçao een einde gekomen aan wat toch even de trots van Curaçao is geweest. Op een gegeven moment heeft Insulair in de hoogtijdagen meer dan 20 bestemmingen gevlogen, meer dan 2 miljoen passagiers per jaar vervoerd. Nu is er weinig meer van over. Curator Rogier van de Heuvel stelde dat er eigenlijk geen geld is. De vliegtuigen zijn niet in eigendom van Insulair. Dus de werknemers, voor hen is het misschien wel de zwaarste klap. Die hebben geen werk meer. Ze kunnen proberen recht te krijgen op cessantia, dus op de eerdere salariskosten die voor hen betaald zijn. Maar er is geen werk en geen geld meer. En ook de schuldeisers, zo stelde Rogier van de Heuvel, die kunnen op weinig rekenen. Daarmee is een einde gekomen aan een verhaal dat lang heeft geduurd. In 2012 heeft de overheid nog 33 miljoen gulden overgemaakt om op die manier de bereikbaarheid van Curaçao te garanderen. Op dit moment is er een andere situatie. Er zijn meer luchtvaartmaatschappijen. Onder meer de luchtvaartmaatschappij Divi die verbindt Bonaire, Curaçao en Aruba. Er is ook nog Easy Air. Win Air vliegt op Sint Maarten. In die zin is er weer bereikbaarheid. Maar het feit blijft wel dat die 33 miljoen gulden gezorgd hebben dat Curaçao lange tijd nog van Insulair gebruik kon maken. Maar op dit moment is de maatschappij failliet. Laten we luisteren naar het interview met curator Rogier van de Heuvel. Die kwam vanochtend van de trappen af bij de rechtbank. Hij had tot vanochtend 7:15 nog hoop dat de rechter op een toekomst van Insulair, maar wist ook om 8:30 dat het echt afgelopen was. Curator Rogier van de Heuvel. Nou ja, u heeft het gehoord. Het Hof heeft uitspraak gedaan. Heeft vastgesteld dat er geen uitzicht meer was op redding van Insulair. En daarom is het faillissement zojuist uitgesproken met benoeming van mijzelf en mijn kantoorgenoot Stan van Lieren als curatoren. En op dit moment zullen we moeten gaan afwikkelen. Dat betekent concreet, en dat is natuurlijk heel triest, dat alle personeel nu het ontslag zal worden aangezegd. En dat alle lopende overeenkomsten zullen worden beëindigd. En dat, zoals ik zei, we zullen gaan afwikkelen. Wat betekent het concreet voor het personeel? Vanaf dit moment hebben ze geen werk en geen salaris meer? Nou ja, feitelijk komt het daar eigenlijk op neer, ja. Ja, juridisch ligt het misschien iets anders, maar daar zal niemand het verschil in voelen. Het is helaas het belangrijkste onderwerp van vandaag, het faillissement van Insulair, dat er lang aan leek te komen. Het lijkt nu het moment dat er veel gesproken gaat worden. Wat is er misgegaan? Wat had er verbeterd kunnen worden? Ruben Suriel, burgeractivist, heeft al naar het Openbaar Ministerie gevraagd om een onderzoek te laten doen naar wat er precies allemaal heeft voorgevallen rond Insulair. Dat moeten we afwachten. In eerste instantie vliegt Insulair niet meer en zijn de mensen hun baan kwijt. En dat is een triest bericht. Dit was het Extra Journaal van vandaag. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.